Ja, goeie dit is met Pierre van Hoek. Goeiedag. Loeserie, ik heb 3 weken geleden heb ik 10 pakken koffie geholpen duur. Dat kan. Ja, maar ik lust goud zijn koffie. Lust u zelf geen koffie? Nee. Dat is vervelend. Ja, wie lossen we dat op? Ja, heeft u de kassenbon nog? Want wij mogen zonder kassenbon mogen wij niks terugnemen. Nou, dat heb ik niet meer. Nee, dan houden we het op, want wij moeten de kassenbon mee terugsturen naar het hoofdkantoor. Ja, maar dat had je toch wel even kunnen zeggen, of niet? Wel, ja, wij hoeven toch niet tegen iedereen te zeggen dat ze de bon mee moeten nemen. Dat is toch vanzelfsprekend? Nee, dat begreep ik wel, maar dat ik geen koffie lust. En toen zit ik hier met 10 pakken koffie opgezeept. Ja, maar ik weet toch niet dat u geen koffie lust? Ja, maar dat had je wel toch gewoon even kunnen zeggen? En dan had je dat me u even... geen koffie lust? Ja, dan had je me even kunnen waarschuwen voordat ik naar boete liep. En nu weet ik niet wat ik er met aan moet. Dan ligt hij maar in de weg. Ja, maar ja, daar kan ik verder niks aan doen. Ja, maar waarom verkup je dat dan mee? Ja, ik weet toch niet, ik kan toch niet meer iedereen vragen of ze alles lusten wat ze in de kast in zijn mandje hebben. Oh, Huh? oh. Ja? Ja, en nu? Ja, als u geen kassenbon hebt, kan ik helaas niks terugnemen. Ik drink nooit koffie. Ja, nee, daar kan ik helaas niks aan doen, meneer. Nou, ik drink echt nooit koffie. Ja, maar daar kan ik niks aan doen, meneer. Ook de komende morgen niet. En ja, dit jaar zit het er zeker niet in. Ja, nee, maar dan kunnen wij als zonder Ik vind kassenbon... het vettig. Ja, nee, maar dan kunnen wij... Zwart en helaas zo niks en aan doen. geen smaak. Hè? Hoe vettig is dat? Heb ik niks met. Koffie. Ja, nee, maar daar kan ik helaas niks aan doen, meneer. 10 pakken heb ik hier liggen. Ja, maar daar kan ik niks aan doen, meneer. Dus ja, ik heb nou heel vaak al gezegd, als u geen kassenbon heeft, kunnen wij daar helaas niks mee doen. Ja, maar ik heb me wel verkocht. Ja, daar kan ik niks aan doen, meneer. Dat ik het u verkocht heb, maar als u het niet lust, ja, daar kan ik helaas niks aan doen. Zonder kassenbon nemen wij niks terug. Sorry. Vind jij koffie lekker? Of ik koffie lekker vind? Ja. Nou, ik heb liever thee, maar Nou, succes. ja, dat maakt het niet Het is uit. toch ook vettig? Ja, maar wij nemen het helaas niet terug. En dan heb ik nou vaak genoeg gezegd, sorry, maar ik ga eraan niet werken. Ik vind het maar raar. Ik heb hier 10 pakken liggen. Ik lust het niet. Ja, sorry, maar daar kan ik helaas niks aan doen. Oh. Meer, fijne avond. Ja, maar wat moet ik nu doen? Wat moet ik Ja, nu dat weet ik niet, meneer. Misschien dat je het aan uw buurvrouw kan geven of zo, dat weet ik Oh niet. ja, ja. Ja? Ja, dat is misschien wel een idee. Oké, dag, fijne avond. 10 pakken heb ik hier liggen.